Hoe ik hiermee begonnen? Per ongeluk. Ik ben er per ongeluk mee begonnen. Het is net iets wat Samarijn opziek is van, nou, ik was kwastierijger. Dat lijkt me leuk. En dan hielp de meesten weten het niet eens dat het vak nou bestaat. Toen moest al een heid of mem had die een kachel had, waar het regelmatig een kwastierijger komt, anders had het net eens niet gehad. Dit is heel mooi echt. Mijn broer, die werkte dus vroeger bij een squashrijder, had er een blauwe mandje werken en die had toen nog een baan gezocht. En toen belde die man op naar mijn broer van, hey, kun je bij komen? En hij hield weer nog werk, een baan. En toen kwam ik direct van Squala en ik nam de telefoon aan en toen zei ik van, nou ja, hoe kom ik wel? Ik zie ik naar werk. Nou, wist je wat het inhoudt dan, zei hij. Dat was oude Jappie trouwens, van Twizel. Hij zei, wist je wat het inhoudt? Ik zei, nou nee, maar aan mijn broer ken ik het ook. Dat zat wel, dan ben ik er wat hier al destijds. Het wordt net lang, dan hier deze net meer werken. Hij zit al goed dicht met een slagje creosoot. Dus dat vonkengas doet zijn werk wel. Dat is een knikje. Ziet er trouwens altijd gevaarlijk uit als deze op zijn regeltjes is. Nou, het valt op zich wel een slagje taai, hè? Dat je een tijdje en mijn evenwicht zou gaan, is ik wel aardig goed. Dat... Ja, het waait nou net, het is droog. We maken een stuk wel oorwarm uit zelfs. Ja, en als het al misgaat, even dubbelvouwen in de Griekse container, dan is het klaar. Oh, dat is wel een beetje te mal. Nou, je komt ermee wat roet uit. En is dit nou ook het gebod dat verzwaardigt dat je zo'n mooie kleuken hast? Ja en nee, het is vooral als de roet heel vettig en klam is, dan plakt het echt goed vast. Dan word je echt Zwarte Piet. Goeie. Dat is kwastierijger. Hoi, zeker. Nou, maar in binnen zijn. Ja, het mooie is dat sowieso werkers met de handen. Je bent bij de meesten, je bent onder de meesten. Je zit net vast aan een hakje. Je zit net vast aan een bepaalde routine. Want meesten denken dat squashrijden een routine is, maar het is elke keer anders. Als ik nu bij een klant kom, of ik kom volgend jaar bij een klant of het hier daarna, die squash niet in blote wordt, maar het wordt nog een kachel, de meesten gaan over zijn, of er zijn over neemeesten, of ze gaan een verbouwing dienen, of ze gaan een tuin dienen. En dan is het praatje ik weer wat over. Voor mij, elke dag op een paard wezen, elke dag buiten in de natuur, dat vind ik mooi. Maar komt ik wel eens nu voor wat zien? Oh ja. Het vreemdste wat ik ooit met zien kan in BH. Zit er een BH in klemmen. Hier is een sigarij en hier is een BH in treun. En daarna heb ik ook gewoon stoken. Nou ja, dan krijg je een probleem. Dan beginnen ze bellen van ja, we hebben het vol trek mee. Dus ik in de squash zien boven, niks te vinden. Ik in de kachel zien, niks te vinden. Nou, toen die kleppen er wat uithalen, ja, dan kwam ik bij hard zien, heel verkoold. Dus ja, ik kom er van alles in. Dan lijkt het zo wel de Frieske Spider-Man. Ja, mooi hè? Nou, ik vind dat net een rare benaming. Ja, dat ken wel. Maar ik heb wel een mooi zwart pakje bij haar. Frieske Spider-Man. Dan moeten we de holle hen als je me al aankomt met de zwarte moed. Dan kom ik nergens meer binnen, dacht ik.